Na een nacht met matige frost in het oosten en het zuidoosten van onze provincie zelfs -8 tot -9 graden. Ja, volgen toch wel een dag met sneeuw en lichte sneeuw. Het jaar erbij bij de kelt. De boppelloft wordt kouder en we binnen dat denk ik nog net heel een dag van nou. Joen hebben we toch nog wel kans op sneeuw of soms matige sneeuw. Via dus een krachtig onthudde wien in het kustgebied. En het jou toch wel zwierigheden van het verkeer. Ja, het wordt een, wat dat nou belangrijk, toch wel oerlijst. En die oerlijst duurt vannacht ik nog, want we hebben het vannacht ik eerst nog op sneeuw. Maar een temperatuur vannacht staat tussen de -2 en de -4 graden. Dat is dan wel lichte frost, maar dat ken ik net eens, want er is een protte bewolking. En de min, matig ontkrachtig nog altijd uit het noordoosten waar komt, die viel koud aan. En dan morgen. Morgen wordt het een dag met bewolking, een dag met letterlijk wel kans op zinnen. Misschien een beetje sneeuw, maar ik denk dat wij het meest droeg houden. En het jouw buis een temperatuur van +1 en -1. Steeds maar om het vriespunt heen. Nog altijd een volop winter. En de wind, ja, die komt morgen uit het maand eerste mei. Die is matig en krachtig. De krachtige wind natuurlijk in het kust- en waardgebied. Dan volgt de nacht maar -5, -6 graden en dat is matige frost op een soort plakken. En hoe frost sprutsen, vrijt, sneeuwen en sneeuwen en 3 dagen op een richtje maar droeg waar zit nou lieket. Hoe die temperaturen om het vriespunt in de nacht een matige frost. Ik ga zo'n -5, -6 graden staan, maar dat kan maar dat laagje sneeuw. Ik dan wel eens -8, -9 of -10 worden. Maar daar weet ik natuurlijk morgen meer over te vertellen. Dus moeten we morgen maar weer even in het waarsje.